Voor veel mensen zal dit eruit zien als een doodgewoon spoorviaduct. Niet voor Arjen Boswijk. Als het aan deze Groningse dichter ligt, wordt dit stukje infrastructuur vernoemd naar een overleden collega. Ja, als het aan mij ligt wel, dan wordt het de Rutger Koplandbrug. Dat zou ik een eer vinden voor de grote dichter uit Glimmen. Afgelopen zondag komt Arjen spontaan op het idee. Ter ontspanning maakt hij die dag een fietstocht met zijn vrouw Martine. Mooi is het hier, hè? Ja, het is hier geweldig, werkelijk waar. Als ze bij de spoorbrug aankomen, pakt Martine haar mobieltje. Ze wil wat foto's maken van de brug, zoals ze wel vaker dingen fotografeert die ze onderweg tegenkomt. Oké, Arjen, ik doe nu een detail. Ja. En dan gebeurt er iets. Arjen peinst, een half uur lang, want het viaduct maakt indruk. Thuis aangekomen gaat hij op onderzoek en ontdekt hij, de brug is naamloos. En toen dacht ik bij mezelf van, een naamloos viaduct, zo'n mooi oud viaduct, moet een naam hebben. En de meest logische oplossing voor mij was Rutger Copland, de dichter die hier vlakbij woonde. Als ik zeg Rutger Copland, wat zegt u dan? Rutger wie? Hij heeft hier in de buurt gewoond, ik dacht hier beneden aan de helling. Er is iemand die wil deze brug naar hem vernoemen. Vindt u van dat idee? Het is een goed idee, lijkt me. Fiets je hier vaak over deze brug? Nee, dit is de eerste keer. Want hij heeft geen naam. Oh, zonde. Die moet wel een naam hebben, vind ik wel, ja. Maar wat voor naam dat? Nee, kijk, nou, dat moet iedereen maar zelf bekijken, dat weet ik niet. Eigenaar van de brug is ProRail. Een woordvoerder laat weten dat hun bruggen zelden namen hebben, maar dat ze de suggestie van Arjen zullen overwegen. Rutger Copland Viaduct. Het is een arcadisch lijnenspel van viaducten en rails op kleine hoogte. In de diepte tussen twee stations van Groningen en Assen. En als het uiteindelijk allemaal toch niet doorgaat, dan is er altijd dit gedicht nog. Een kakelvers werk van Arjen zelf over de brug, geschreven in de stijl van Copland. Brug delen van naamloos gietijzer. Deze ruimtelijke relatie van natuurgeweld in landelijke ligging vlakbij Onnen.